casa es su casa. Handig. Kan ik er ook in als jij er nog niet bent? Ik geloof dat jij het nog niet helemaal begrijpt. Ik ga niets van deze zwangerschap missen. Ik wil dat je bij me intrekt. Ik dacht, ik vraag maar rechtstreeks. Wat? Waarom zij vindt dat we niet bij elkaar passen. Dat weet je toch al? Ja, maar jij ontziet me, dat wil ik niet. En? Ik ben van geschrokken. Wees alsjeblieft eerlijk tegen me, het is nog niet te laat. Wat bedoel je precies? Hou je echt genoeg van me om met me te trouwen? Hoe gaan we het nu eigenlijk doen met Bram? Wat bedoel je? Ik mag hem toch nog wel zien? Dat weet ik niet. Ik ga daar nu niet over beslissen. Jij hebt dit allemaal veroorzaakt, hè? Bianca. Jij neemt Bram niet van mij af. Aisha die begrijpt het niet helemaal. Ze heeft zich in haar hoofd gehaald dat ik eigenlijk nog steeds met een moslimman wil trouwen. Als het is wat je diep van binnen voelt, zeg het dan alsjeblieft. Niet zo raar. Voor we trouwen. Ik wil niet nog een keer scheiden. Het gaat helemaal niet om mij of om mijn zusje. Dit gaat om jou. Jij wilt er geen last van hebben dat ik Aisha niet meer zie. Helemaal niet. Wil je alsjeblieft weggaan? Ik vind je nu gewoon een beetje hard. Hier ben ik altijd bang voor geweest. Hoe wil je dit nu gaan doen? Hier aan mijn kant staan en als je bij hun thuis bent aan hun kant. Ik kies geen partij. De rechter heeft uitspraak gedaan en daar houden wij ons dat aan. Dat werkt niet. Waarom niet? Omdat ik niet meer bij jullie thuis kan komen bijvoorbeeld. Ach, natuurlijk wel. Bianca draait ik toch wel weer bij. Ik wil niet meer bij jullie thuis komen. Is dat zo gek? Ik heb ook iets voor jou. Ik had het besteld, maar je was me voor. Ik wil niet dat je door mij je zus kwijtraakt. Uiteindelijk ga je me dat toch kwalijk nemen. Ik zou het mezelf kwalijk nemen als ik deze beslissing niet had genomen. Dat is een van de dingen die ik zo leuk vind in jou. Dat je zo loyaal en eerlijk bent. Hm? Ik ben lang niet zo verliefd op iemand geweest. Ik ben zo blij dat jij ook... Dat ik? Nou, je voelt hetzelfde voor mij.